De betinker van de slogan die slaat een spieker op een kop. Simmeren Friesland het grut gelijk, want we ben je goed op de Gediek. Sterk, ik wil je ook graag een hooi aan, maar het mag net vanwege corona. Maar dat jij je wel zei in dit dorp. Dat jij zei, hè? We zijn de handjeklappers hier op een Gediek. Wat heeft het met de kraaien, de handjeklappers? Nou, dat had het maar te krijgen dat het voor hen altijd een centrum bij van ambachten en keerpleur en dergelijke. En ja, de handjeklappers. Dat weer de tik, tik, tik en dan weer de koop verkocht. Nou, zei iets, hè? Ja. Jij bent dus Geertje. Ja. Vertel eens even wat over dit gebouw, want jij moest nu samen. Ja, nou, dit is het Sint-Wurgis Museum erin, maar het gebouw is deelzet al in 1888 als een Iepenbier legere squallen. Dat had er ook opstaan boven, maar dat is er al. En nu zit het museum op stroom in dit prachtige gebouw. Er wordt de hele geschiedenis van het dorp verteld. Nou, dat zullen we Joet ook maar ik zie toch nog even in je vraagje. Op de Gediek, of in de Gediek, of de Gediek, wat zei ze nou? Nou, wie zei ze op een Gediek? Want de Gediek is wat meer dan een dorp. Het is net een stad, maar wat meer dan een dorp en dat nemen we vlekken. En je bent niet op een vlekken en je bent niet net in een vlekken. Krijg eens maar de lemmer. Krijg dus maar de lemmer, krijg dus maar de jouwer. Op de Gediek dus. Op een Gediek. Nou, laten we maar gaan. Ja. Nou sterk, je kind dat hier het werd er haast horen uit, zei hij stiert het. Ja, er is nog in deze omkreten is nog wel aardig een hichteverschil in het wetter. We gaan van hier naar Appelskee gaan we 10 meter omheen. En dat gaat door Njoggen sluizen. Je kan hier het wetterstand zien, die is 60 centimeter boven NAP. De Friese boezem aan de andere kant is 50 centimeter eronder en je meet het zien. Nou, keer 8 sluizen, Njoggen sluizen, dan ben je op 10 meter ongeveer. Over 24 kilometer. Een hechteverschil in Friesland. In Friesland. Maar dit is de ontstaansgeschiedenis van de Gediek. Hier al uit de basis van de Gediek. Hier is de Hegediek teruggegroeven in 1630. En dat was dus een kruising van een longenwaai en een wetterwaai. En dat had de Gediek als plak op elkaar gezet. Ja, nou mooi. Ja. Nou, dan ben we een eind uit het dorp, wij. Ja, we zijn een heel eind uit het dorp, maar hier zijn we bij de Joodse begraafplak. Daar hier in die bosjes, dat is nog een oud stukje heegveen. En dat is de Joodse begraafplaats, maar het Joodse geloof die schreeuwt voor het maar in originele groen om samen te zeggen. Oké, nou, zes even zien. Ja. Wat is het voor hoeske? Dit is het baarhoeske. Dit is wel indrukwekkend. Ja. Hoe groot wie die Joodse mieskippen op de Gediek? Nou ja, die is van, laat maar zeggen, Roegwaai Sontje, toen ben de eerste Joden hier kwam. In de Tweede Wereldoorlog had de genadeklap best voor de Joodse gemeenschap in de Gediek. Maar zo rond 1840 weer het haast 10% van de bevolking. In absolute aantal zo'n 130 Joden op een bevolking van 1500 mensen. Dit is echt een van de bedrijven, een echte oud Gediekster bedrijf. En nou, ik kan er misschien al zo aardig iets bij vertellen. Toen wij uit Zuid-Holland waren naar de Gediek verhuizen, waren er ook in Zuid-Holland mensen die zeiden, oh, de Gorredijk, Rensma. Zeg ik dat ongeveer? Ja, echt een icoon op het, hier in de Gediek. Een looker van mensen. Maar er zijn nog meer grote iconen, hier, familiebedrijven? Ja, de jongen bijvoorbeeld, maar ook bakkers van Verloop. Grote bakkerij hier in de Gediek en nog ook winkels boeten de Gediek. Je moet natuurlijk eerst de molen in jouw machine hebben. Nou, als het deeg dan klaar is, dan komt het in een verdeelmachine. En die verdeelmachine maakt er een stuk of 24 stikjes van. Dat doen we op een werkbank en dan maak je een pil van. Dat puntje we op, zodat wij dat nemen.
En als je een tientje reizen hebt, dan maak je hem op als een deegpil. En die deegpil liggen in het suikerballenblik. Die suikerballenblikken, die maak je ik net schijn. Dus die suikerbal, die moet in diezelfde blikken bakt worden, werd ze altijd in bakt worden. Dan krijg je die mooie stroperige suiker eromheen. Nou, en als dat klaar is, ja, dan heb je natuurlijk een voortreffelijke, heerlijke suikerbal. Hè. We hebben een ballenbakkerij, dat is hier in Gedik. En we hebben een banketbakkerij in Oranjewoud. Bij de ballenbakkerij hebben we een winkel, maar bij de banketbakkerij heb ik een winkel. En dus we produceren dan achter de winkel. Dus als ik had je in een winkel binnen, dan kan je dat natuurlijk wel mooi zijn. Dus je joggen werd, makker wordt. Het bakken wat dat betreft is het heel mooi, want iedereen vindt die geur lekker. Ja, of je maakt wat verbranden laten. Maar normaal is alles wat wij meisje, vind meestal niet lekker. Dus meestal kom je in de winkel en dan, ja, dan rent het vet er al door de moelen. En ja, zo maakt het ik natuurlijk. Hè. Ik maak je het binnen in huis en ik denk dat een heel stuk gedieksters wel daar een skiertnis lezen. Hè? En de mensen die hier binnen wennen, die kunnen alle dagen op stap. Welkom, goeie. Dennis, Ja, klopt, kom maar dit in. is het feesthuis, begrijp ik. Dit is de oude double barrel. Ja. De Ja, double klopt. barrel. Ja, En wat is dat? dat wie altijd in een discotheek in Gedik, zeg maar. En die had hier jaren hier draait. Goh, wat een prachtig huis, joh. Schitterend. Ja, welkom, dank je. Ja. Ja, we staan hier nou eigenlijk in de Menkeum, maar toen we het kochten weer dit, alle keer nog discotheek. En ja, je bent heel soort dingen natuurlijk beleefd in die tijd. Ja, je hebt een heel stuk gedieksters hier. Die hebben hier zitten, dus die zullen dit net meer herkennen. Maar als we beneden zeggen, dan is dat zeker wel, dat is nog helemaal zoals het weer. Maar laten we nog helemaal waarom gaan in de tijd, waarom wie die kelder er überhaupt? Het is uiteindelijk gebouwd door een man, werd van zijn mem in gesticht opnam wie. Hij werd toen zelf fusiën. Hij moest toen, is hij naar Zuid-Afrika gegaan. Hij had er heel soort geld verzinnen en uiteindelijk had hij dit huis gebouwd. Voor zijn mem, zeg maar, die kon weer uit het gesticht hier komen te wonen. En met personeel onder in de kelder. Nou, dat mag we zien. Ik wil erheen. Nou, kom maar mee. De double barrel. Ben we dan Wow. een beetje in de oren tijd, hè? Prachtig. We hè? hebben om in de tijd. Ja. Dit is een tijdcapsule. Ja. Hey, hoe lang is dit nou al dicht? Het is volgens mij in 83 een beetje tegengegaan. Nou, toen weet ik nog precies zoals het eigenlijk wie. Ja, ze stappen meestal nog vroeger naar binnen, is maar. Dus is maar. Wat Ja, was, nou ja, ik drinken? heb hier strekkelond bier zitten, dus dat kan wel doen. Zit er nog bier in? Wetter op het tap, dus. Wetter is ook goed. Ja. Waarom heeft het net toch zo nou, ik sla het eruit en kleer? Ja, nou, ik vond eigenlijk het verhaal en gewoon alles wat je gebeurd is, zeg maar, dat is niet je west binnen. Ja, dat het karakter, zeg maar. En dat is zonde om dat ver te doen. Dus ja, daar hiep wel iets mee. Hey, en is het de bedoeling dat je er weer wat gebeurt? En misschien een reunie, dat sluit ik zeker net uit. Nee. Dan kunnen we die verhalen weer een keer jaren, zeg maar. Of misschien ben er nog een verhaal. Daar drink ik hier op. Proost. Dat is een geweldig hoes. Dank je. Zeker Bob Hek. Maar Jeroen er? Dat is noffelijk, hè? Ja, dat is mooi. Ja, Maar dat warme waar, bloedje koel. Ja, maar gewoon die sfeer. Het is prachtig. Het was een topdag hier bij de Hansie-klappers op de Gedik. Morgen ben we gewoon in Makkum. De sticker is verzinnen. Skadouche.